beginnen met het gedicht uit de bundel. Het wapen van elders. Het verleden vliegt als vuurwerk door de lucht. Stroomt knallend mee met de vergeten jaren. Vecht zich een weg door het grenzeloos water. Dat van sommen tot een njepper dieprood zucht. Van verre krijsen luikeels de kanonnen. Bulderen hun taal naar het eeuwigheden. Tot in ziekenhuizen van bange steden. Nee, nooit is een oorlog echt begonnen. Voor hem geen waarheid die geen geweld aan doet. Dronken blijft de belligerent zich laven aan het over kind en speelgoed vloeiend bloed. Terwijl de dichter bij elders in vrijheid zilveren woorden vuurt uit eigen wapen, even tijdloos als de voortdurende strijd. Mooi. Dan moet ik eventjes even gaan zoeken. Het eigen bundel. Het eigen werk. Leuk. Bladzijde 24. Yes, 24. Dan gaan we weer terug. Meer leegte. Ik fiets door een gebied vol ongerief. Van losliggend grind en wegglijdend gruis. Slalom een reis door slome heuvels die ik niet eens bergen noem. Soms schaam ik me als ik zo pedaleer, want hoe je het ook bent of keert, een fiets is toch een middel van vervoer voor iemand die niet lopen wil. Maar fietsen heeft ook zijn voordelen, gebiedt de eerlijkheid mij te zeggen. Met al die ruïnes, verlaten landbouwmachines en vooral meer leegte om af te leggen. Fietsen kent echter ook zijn keerzijde. Er moet je onderweg niets overkomen. Pap in de benen, ketting gebroken. Dan kun je het wel vergeten in deze contraille. En ervaar je dat je de grip op het leven verliest, nu je hier geen mens meer ziet. Behalve dan een sportieve motorrijder. En nog een sportieve motorrijder. En nog een sportieve motorrijder. En nog. Voor de rest is het hier akelig stil. Alleen wat getjilp van vogels. Steeds minder. Mooi, mooi. Hij is van de nieuwe dat is het. Dan gaan we even inhouden voor het laatste gedicht. Haarlem. Ik wil positief eindigen. Dank je. Was er 51 dit keer. Ik heb Marcuse dichtgeslagen, gepoogd een positief gedicht te schrijven. Over mensen die nooit ruzie maken en met iedereen goede vrienden zijn. Die wolven stilletjes welkom heten. De wolf is beschermd, zoals wij weten. Of zwijgend kunnen schapen volgen en nooit om minder zullen vragen. Voor wie overvloed geen misbruik is, kerosine nooit verkwistend, die geen moeite zullen verspillen aan een onrendabele belevenis. Helaas, volgens een narcist uit de straat, die zichzelf tot therapeut heeft verklaard, is het geen goed gedicht geworden. Integendeel, er is veel mee mis. Te weinig zelfspot, te veel ironie, te cynisch. Het is nog steeds te negatief. Therapeuten helpen veel mensen. Te veel mensen, denk ik wel eens. Daarom zijn er steeds meer therapeuten. Geweldig. Dank u wel. Armin, dank u wel.